het niet in Fernsehen, dat je het niet in echt. Super tolle vrouwen, blitzeblanke wäsch. Dat je het nur in Fernsehen, dat je het niet in echt. In Fernsehen je het alles, wat du niet hast. Kent ze ook, Deon Mann, dat is de man die alles kan. Als 1000 meter sprinten in het meer. Hoe meer ze redden op je touw, süße Muckis, kinderboog. Mensen zijn de vrouwen in haar. Ja, die blöde Clichés. De schelle tunnels, waar wat er is. Hauptsache, het kleefje is dat veel. Dat je het nur im Fernsehen, dat je het niet in echt. Super tolle vrouwen, blitzeblanke wäsch. Dat je het nur im Fernsehen, dat je het niet in echt. Im Fernsehen je het alles, wat du niet hast. De jullie nog zo middel, die zijn echt van moos. Die kriegst du in een Flash, een Päckchen und in een doos. Super duper mega, extra große Pels. Jeder für Frau die Hände. Und auch für uns Kerls. Die Wäsche wirklich super, gigamäßig Riss. Das ist das letzte Muster. Ha! Unsere Wäsche ist, das jönet nur im Fernsehen, das jönet nicht in echt. Super tolle Frauen, blitzeblanke Wäsch. Natuurlijk nur im Fernsehen, natuurlijk niet in echt. Im Fernsehen je het alles, wat du niet hast. Fernsehen, dat je het niet in echt. Super tolle vrouwen, blitzeblanke wäsch. Dat je het nur im Fernsehen, dat je het niet